Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Stienstra en Rabobank. Godsgeluid, ga je zitten voor de... Geen maan meer te zien. Hé! Wilt er nog gaat te poppen? Laat mij, Tina. Voorzien hoe het gepopt, hè. En dan te weten tot we over de ganse wereld dus een aftrek hebben gehad, hè. En ze nou is, hè. Voorzien begoos als roei Tina en Langlies in de Stokstraat in Maastricht. Ja, schoen tegen vroeger in de Stokstraat, ja. En altijd gezellig, hè. Oh, met z'n tienen op één kamer. Daar had je een nagel in de kont te kretsen. Met mijn stoel wel voor iedereen klopt, Ja. hè. Ik zal ik zeggen, als bij de vroom in Maastricht wordt ingebroken, hè, dan liepen de dag daarna alle manslui in de Stokstraat in hetzelfde huur. Dat was nog het hele begon te rijden. Maar het stupte nog niks meer. Vooral zie je, Langlies, ordinair. Ik weet het nog goed, ik hier kwam sjus onder de bruis uit. Keek zie vanuit de venster. Hé, hoi toei, lekker niet de man, zo het hitsig te maken na ten tweel. Nou, en ik kost me nog sjus wokken. En anders had ik nog een kan zeker van mijn gehad ook. En zo stieg zo fijn was. Nou, die was toen wat ze zegt. Ja, zeker. Nou, die zal ik het zeggen. Ja, Als ze zeker. daar eens heb, dan was die was een richtige. Die dook het voor een sigaret. Zonder filter, hè. Had altijd de tobak tussen een tand zitten. Maar... Ja, schoen tegen vroeger in Maastricht. Ja, maar echt doorgebroken. Zien we pas met het verdrag van Maastricht. Daar kwam we van hand tekort. Ja, top, die eurotop. Ja, dat leek me een tijd. En via de burgemeester en de gouverneur komen we weer overal binnen, hè. Ja, dat was een specialiteit. Dank je. En vanaf die tijd krijgen we aanvragen uit gans Europa. Wat uit de ganse wereld? Ja, zeker. En dan zeker ze tot in André Rieu met zijn strieksteksje bestreek op de kaart heeft gezet. Veer! Dus toen dachten Veer met dus goede connecties. Maar de cliëntel toch hoor. Nee, Ik vlieg een scheren. Ja, want hij was niks meer aftrekbaar, hè. Beroepskosten voor eigen rekening, de preservatiefjes, Spaanse vliegen, het glitschwater, Alice. Dus toen zien Veer de grens even getrokken, ja. Jij weet ze wat het was. Veer hebben dus altijd voor iedereen opengesteld. Ja. Van Butcher tot president. Poetin bijvoorbeeld. Die is zo cher als een korte afstandsraket. Ja, die heet ze dan allemaal met, hè, Poetin, hè. En dan kon ik op zijn shoot zitten en dan wou er hoppelbijken, ieder wielenwijken met me spelen. Leed me altijd zo aan papzaliger denken, hè. Oh. En wat dacht je van Berlusconi? Oh, ja. En steekom, daar lag ik altijd het zwarte binnengoed op, hè. Want anders had ik alles onder de zwarte verf zitten, hè. Dat ze weer ook altijd zo afgaven. En die Wally. Oh, ja. Sherry. Ja. Sherry. En Armand met die lang goeie pruik. En steekom, hè, en dan lag ik altijd het goed binnengoed op, hè. En met mijn goeie pruik erbij, dan wordt je zijn oren knal. En dan zag ik er altijd tegen me, ben ik te min? En dan zei ik, maar nee, jong, kom mee, ik heb een goed hart. Maar daarna schikte ik hem wel altijd indirect door naar de jongens van de parkieren, hè. En vergundene zorg gaat onderaan, hè. Jo. Maar vooral die bijvoorbeeld.
Die zong altijd met zijn heel hoge stem. Ja. Maar ja, ze zeggen niet van niks. Hoog van boven, klein van onder. Dat ik dat stembandje van die gevonden had. Ja, en Lies, heel erg zwoer op de maag. Dat was niet onder te komen. En dan had ik ook altijd van die zwarte haar tussen mijn tanden zitten. Dus die begin direct naar Tina doorgeschikt. Ja, ik heb toch geen moeite met. Die peuters ze toch gewoon droeg. Ja. Ik heb toen nog een ganse wus van hem liggen. In een tupperware dus. Misschien zodat de jongens dan nog een leuke perruquier van kunnen maken, hè? Ja, goed geld verdiend. Oh, daar hebben veel geen MeToo-beweging van liggen. Nee, vroeger had ze geen social media, hè? Je gebruikte de goede telefoonboek. En als me het niet beviel, zag ik gewoon pas op of je belt een vrouw. Ja, me too. Het takes two to tango, hè? En dan groeide de gebeen, de log in en dan wordt het kassa. Schoon carrière gehad. Ik had gisteren nog een tweet van Trump. Minste. Dear Tina, the last stop in Helsinki, I heard so much from you. When do we meet? Heb ik hem teruggetweet. Dear Mr. President, Tina bezekste niet. Grab dich maar een ander bij de pussy. Ja. Hè? Nee, thank you. En Tina, we hebben altijd alles zelf opgezocht, hè? Ja, en ik moet zeggen, het werk heeft dus altijd bevredigd. Oeh, dat jeukt me gert verkregen. Oh, kind, pas maar op dat ze niet de krets krijgt met die korte armpjes. Oeh. De kraats met de korte armpjes. Oeh. Oh, ze goed. Dadelijk bepissig me. Zwakke blaas, dat is er niks meer aan. Ik hoef maar even ten eerste of die sluizen gaan openen. De dokter zei door, Tina zit er, daar is alles een leven te veel doorheen gegaan. Hoe blijven die jongens nu? Ja. Zeg, Tina. Ja. Als dadelijk die jongens en de Giro doorkomen, hè? Met een tube leeg. En geen aan de hand geholpen willen worden, dan doen we dat toch. Nee joh, dat rijden we eens hand niet voor hem. Lies, Ja. die Tom Dumoulin, hè? Zo deed ook op een oude fiets willen leren. Nee, jezus, dat kleed ik met die terug. Moderne van Nussen gaan ze jou weer op zijn rek liggen. Hoi, wilt u gaat te drinken? Dacht nog maar aan de cocktail. En een cocktail? Maar, je zit hier niet op de camping? Nee, ik zit in een hotel hier in de buurt. Normaal zing ik in de opera van Verona, maar nu had ik vrij. Oh, maar mij is het passeert. Wat een schreckliche naad. Ik hou een blind date. Ja, en daar hou je het gewonnen. Ik geloof van de postcode loterij. Maar dat was nieuws. En dan was ik nog oud en bokaal. En dat gaat dan in de fabriek, hoop ik wel. Daar, David Hasselhoffenes. Dat is zeker de leukste toes, hè, jong. Vroeger bij Baywatch, daar had ze pas echt de man. Weet ze nog, Lies? Oh. Geweldig. Kom, ik vind het genoeg zoiets. Wat joh. Dat doe. Die Iskar has moeten jelden en dan ook nog hingen op het sportveldje
al die ijsjeren gratis jees delen. Weet je wat du hast? Du hast een pan af. Ja, luister, gelati, dat is typisch Italienisch. En ik ga het van de ijskimmel kunnen afpingen. Ja, du pingels dich hier, toe. Jongens, die ijskar staat midden in de reddingsweg. Die wordt voet op last van de burgemeester van Coma. Ja, ik zet hem direct Ja, aan voet. meteen. Ja, ach. Yes, my darling. We are going to marry. How do they say in Alandi? Handi en handi, on the strand. Oh nee, we gaan trouwen. En hier is de ring for your finger. Oh nou, kijk, met de eerste verlovingsring. La la la. Oh. Daar had de Oostertrevi-fonteinen opgedogen. De knozen tegen Venningsfuts, of wat is het? Du bist gewoon jaloers. Kijk, zo duidt een echte gentleman dat. Eerst verloven en dan trouwen. Come, my darling. We go romantically to see the sea. Oh, zie? We zijn toe. Moet ze eens even kijken wat ik Oesterboom hij had je kratst. Een lekker vanille-ijsje. Alsjeblieft, Ron, voor dich. Oesterboom gekratst. Ja. En wenn ik eens van Ennesmaag niet had, dan is het Van vanille. Ja. Zo. Oh. Ja, dat is een kameraad. Zo, hè. Is vanille. Heerlijk. Mijn jot, wat erg wordt die laatste nacht. Het wordt een flutdate, net verwaard. We worden samen, hij en ik. Net om te lachen, waarom ik. Iske, ich groge Iske, vanille rum is, stel dich dan voor. Iske, en voor het eerst, dat ik hem zo, wat een man. Freundlich, was so freundlich, ich groge Iske, ich bin van Schlag. Sauwongere beschaar, wat een bijzondere dag. Sauwongere beschaar. Oh. Mijn jot, wat erg wordt die laatste nacht. Het wordt een flutdate, net verwaard. We worden samen, hij en ik. Net om te lachen, waarom ik. Ik word aan het waden in het café. Net zo je leuven, hij kijkt mich aan. Ik kijk hem aan. In zijn ogen ben verslag. Net zo je leuven, ben Jans verslag. Mein Jot, ich bin ondeugend. En dan die ogen, wat zijn die blauw. Die man, nog nooit gezien, nog net zo spelen, wat een man. En toch, dit heb ik denken aan George Clooney, ja niet verwaard. Ik ben nun Jans van Schlag, de kriebel in de maag, mijn leven wat in een schöne dag. Dus Bowie in het dreun, Jans verrijmen toch gewoon, je hoeft mich hoe het nu.
kan het jaar met zo ijsje. Met zo simpel ijsje, dat is een wichtige vraag. Het ijs dat schmilzt en drupt ons langs de vingeren. En het wordt warmer en het wasser stijgt. En we respecteren ons evolution niet meer. Dat doen we niet meer, want dat is precies wie mijn jongste zoon jaren geleden aan het Frida vroeg. Dat is mijn vrouw Mam, waar stammen de kinderen vanaf? En het Frida zat Joep Jozef jong van de Harriot. Dat ken niet, zat er jong, de pap zat van de apen. Ja, zat het Frida de paphouder van zijn familie. Ik zei aan Frida, kijk, toen moet ze niet ieder wel kallen bis dat ze weet wat ze je zaad had. Ik zei, vorig jaar houdt ze ook nog wel. Je hebt meer kamau in de primo. En nu dragen ze ook al eens een string. Toen zei het Frida, ik ga nog maar in een string aan. Alleen ving ze hem niet meer. Ja. Ja, nu we vertellen over strings had. 2018 war das, weil ich mir die bekallen nu. 2018 en er trum ik nummer Lord of the Strings. Is nog allemaal Mr. President. Nog allemaal met die vies onze vrije onderlip naar vuur. Is dat zo van die... Door vandaag ook geen toespraken meer houden in de open lucht. Dan zijn ze bang met het ren dat er verzuift. 2018 en de PVV. De PVV is nog allemaal het remspoor in de ongerbox van Nederland. Nog allemaal. Lui die alles strongs vingen, die stemmen op de PVV. Zijn nog PVV'ers hij misschien? Ja, er kan terug de vinger opsteken. Ik ben nog maar hier de dialoog aanjangen met ze allemaal. Hier lui. Ik ga liever dat ze hij zitten in de Tweede Kamer. Ja, is toch wel. Is toch wel. Nee, jongens. De Tweede Kamer. Had het je gehoord van de Dion Graus? Had het je gehoord? De hier ook vertrekken hoor. En ben je nu samen met onze Camille? Ben je een nieuwe partij? De P van de LH. De partij van de losse Henkes. Ja. Dat Dion met zijn beveiligde vrijers, zullen we maar zeggen. Die had niet je erin. Maar het is toch niet alleen strooms wat stinkt. Het is niet alleen strooms, we hadden nog dat Thierry je kroket of zo, wie is ons? Thierry Bidet, ja precies, dat Thierry Bidet, door volksmannen. Aan de lianen van de nepschenker helemaal. Door de politieke zungel zich sloddert. Stond laten het zien. Nee, in de ja. Thierry de slingeraap. Jongen. En 2018 nu. De Rutte. 2019 de Rutte nog immer koordansend over de politieke werkelijkheid. En hij houdt zich nog graag een evenwicht met een eng hang. Zijn kietserig breekbaar vaasje. En met de hang huiten de luur nee. Met zijn hangtasje. Weet je wat het is? Je bakkenlof is het. Je bakkenlof is het. Ik noem het vaginisten. Vaginist dat. Ja, precies. Veganisten noem ik het nu. Die eerste gaan niks meer. Die werden zat aan de zwam van de afzuigkap. Ja. Van moesten ze ook niet meer bijvoeren. Van zouden ze niet meer bijvoeren, want die in de Oostvaardersplassen wonen toch. Jongen. En voor wel alleen maar het vers van net eruit. Verbroeken ze niet. Onder mijn motto, leer schissen, tref vriend. Dat is precies wie dat verhaal in de Bijbel. Dat kent je misschien hoe het 11e boek van de Pierre Knoop zielig al vers 22 tot en met 33. Het troffen zich twee Duitse jagers in de bus. Allebei doen het. Ja, nu me is langer doet als wie me leeft.
Maar het is veel langer doen als u... En het werd ingewikkeld. Het werd zo ingewikkeld, ik verstond het niet meer. Ik maak de vrouw die alleen maar complimenten. Wie net dat ze uitziet, wat ze voor een juttelijk figuur had. Wie schön dat ze zijn. Huur op, Friedel, zit let's eer mich terwijl ze lenkt met mich naar bed. Ik zei, oh, nog intelligent. Voor hand de intelligentie han vernödigt. Die han voor echt nodig, niet wie bij mijn vriend, dat kan volgens hij niet. De Heini, die de diepvriespizza 225 minuten op 18 graden bakt. Ja, of zijn vrouw een tuintje. Zijn vrouw meent dat Lapland. Lapland, dat wordt een outlet voor poetsloemelen. Ik familie, we kennen de klangen van de Hein, die vroegen net aan het tuurtje wie het zwanger wordt. Mam, wil ze liever een junk of een meisje? Ze het tuurtje, jong, ik wil me gelijk met de zongbingen. Ja. U zit er weg kwijt. U zit er weg kwijt. Ja, u zit er weg kwijt. Ik word voor je weg nog in de sauna op Spekkersij, in de nakse tegen Zweeskiebel. Zoals ik zin tussen twee nette dames, al die ouder, die zullen zich verconfesseren, zullen ze zich in bekijken, van boven bis onder. Zitten en tegen de ander, boven bis de gries. Onder bis te veel donkerder. Ja, zit die eng onder had ik nog nooit broek het ze ergeren was. Of moet ik ook niet ergeren nu? Ergeren, dat kan ons de hang escaleren. Dat kan ons de hang escaleren, dat zit in de mens. In de mens inpakken. En ik ben voor dat voor Limburgers dat vier gelukkig niet afstammen. Voor zijn nummer door. We horen allemaal door van het red om een fatsoenlijke vastloven nu. Dat climate change. Geen vermekkeling onder de knee, onder de eigen knee van kinders bij nee. En nooit ziet is uitbroken nu. Dat ziet we voor niks beloven. En dan zocht gehouden. Verhand je wel een eigen mening nu. Van een mening. En verdun is met carnaval. Dun voor zijn hesje aan. Verdun is... Ja, niet zo'n visuele poetsloemel. Nee, hij is zo schön wie is, kijk. Kijk, dat dun voor zijn aan met carnaval. Alle nee. Dat had ik van de Mr. Governor gekregen. Ken je misschien wat dat Theo? Daar had ik dat jaar voor. En dat had je broer in zijn Nieuwjaarsbuurt. Had er misschien gezien op de televisie. Zijn Nieuwjaarsbuurt. En dan zat dat hij daar ook zo schön. Hij nu met Limburg. Nu met hij de zachte G-plek van Nederland. Ja, echt wel. Ja, ik vond het geweldig. Ik vond het echt geweldig. Ja, nu. En voor jullie de straat op. Voor jullie de straat op. En voor jullie compromisloos vierend. En voor jullie alternatiefloos drinkend en dansend. Met de doezen nu. Met de doezen. En vuur zijn de witte hesjes nu. Ja. Vuur zijn voor het nieuwe DNA. Voor zijn de game-changers. Voor de influencers. Ja, voor zijn de influencers. En voor zijn voor een geweldige, gemütliche, gezongen, ijskoude winter vastlevend. Is dat beloofd? Is dat beloofd? Ja, wat staat er daar? Is dat beloofd? Ja, Friedel, is dat beloofd? Ja, dat. Dan lossen we nu het ziet een stukje vroes.
Zo. Eindelijk, na al die jaren smachtend wachten, werden we nu voor in de echt verbonden. Had ze de ringen bij de grond? Die had Nigel. Ja. Ringen, dat zijn toch de tekenen van eeuwige verbondenheid en trouw. Ja, en Ron, wat is het toch een geweldig idee wat ze had gehad. Eerst ding vrijgezellenparty en daarna ons huwelijk en dat allemaal op dezelfde dag. Is een stuk belliger, mensen, dan inderdaad. Ja, natuurlijk, ja. Ja. Zo. Hey, goedemiddag. Over. Ja, ik woon in de buurt. Ik doe een verslag van de Giro. Van de Giro? Ja, voor Ellen Sportradio. Oh, wat leuk. Ja. Met de dochter? Nee, de dochter. Ik ben aan het werken en ik heb de dochter niet met, hè. Oké. Ja, ziek toch? Oh, mooi. Hey, de Giro komt Welkom. hier achterlangs. Ja. Wie laat? Wedstrijd? Nee, dat weet ik niet. Nee, ik moet Oost-Limburgse sporthelden interviewen, natuurlijk. Oost-Limburgse sporthelden, ja. Onze Limburgse Tom Dumoulin, die woont op het Belg. En onze Limburgse Maxi Verstappen, die woont in Monaco. Max Verstappen, I know him van de Formule 1. Zie. Ja, en ik ken hem ook van de supermarkt van de Waag. Ja, mijn kleine Red Bull van mij. Zo. Wat een E-pluspuntje. E-pluspuntje. Ja. En de burgemeester van Kerkrade en van Coma. En die had geregeld dat hij dus als babstaaf optreden. Ja. Babs. Babs. Dus wanneer het sticht Babs, ik wist niet dat zich ook transgender wordt. Ik ben het transgender. Babs is buitengewoon ambtenaar van de burgerlijke stand. Oh. En dat is allemaal op het allerhoogste niveau geregeld. Op het allerhoogste niveau van burgemeester van Kerkrade, van Coma, Roda, JC, alles op het allerhoogste niveau, meneer Hover. Roda op het allerhoogste niveau. Precies. Roda, keukenkastjesniveau. Ja, Roermond, outletniveau. Allemaal afdankertjes. Maar bij ons vertrekken de pruisen tenminste. Doe best rijden. Maar zo. Ja, maar het is erg met de voetbal. Ik word laatst bij Roda. En ik leg bij de kassa leg ik €25 neer. Een briefje €25. Ja, van 25? Ja. Zijn die nog? Ik kreeg gewoon. Een briefje van een briefje van €25 leg ik neer. En die mevrouw zit aan mij, wel er een keertje of huid er leveren een speller. Ja, nou ja. Kijk. Ja. Op zo'n vrijgezellenfeest, op zo'n bachelor, dan is het de gewoonte dat die beste vriend dat die een surprise party voor die organiseren. Ja. Kijk, en daarom had ik dat ook geregeld, hoor. Daar vroeg ik me op. Dat kameraden, vriend, sketches voor die doen op die vrijgezellen daar. Vriend, welke vriend heb je nog? Zet zich. Want de Johnny die had een hele speciale verrassing voor dich voorbereid. Ja? De Johnny. Dat Johnny? Ja, wenn dat maar niet van die afgedankte Chippendales zijn, die van de vorige keer. Met dat oud hangend vel. Mijn god. Het feest is nu voor de deur, het orkest speelt nu voor uur. Die dans vanaf nog in de uur, Johnny, wij houden dat geen dag, Johnny, die trilt zo doezend aan in de hart. Johnny, wel dat gedaan. Ik
Du weet, ik hou het gerne van een strak velletje. En ik ga speciaal voor die vrijgezellenparty had ik een ultieme verleidingskunstenares in de vorm van Janna metgenomen. En die gaat dich nu verleiden. Ach, sorry, dat weet toch, jong. Hoeft zich geen zorgen te maken. Nee? Dat deed me nieuws. Echt waar? Dat is wat koordag, King. Rammel maar met alles wat ze haast, Janna, dan rammel ik wel met een trommeltje. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vergat nog het vlotter. Kom maar heen. We gaan van get langzamer, warmer, alles in de strijd. Prima. Prima, super, Ron. Gefeliciteerd. Je bent geslaagd voor het VMBO-diploma verleidingskunsten weerstaan. Dank je, jongen. Prima. Deed nieuws. Bruidegom en bruidegom. Wacht even, ik ben de bruid. Want ik had de meeste kopping van ons twee. Maar wacht even, ik moet me omkleden, want het broedskleed en het broedspakket. Oh joh, Ferdi, wacht even. Ik moet me gewoon nog omkleden. Ik ben broedsmeidje. Ik moet me gewoon nog even omkleden, natuurlijk, maar... Bruidegom en bruidegom. Mijn tante Annie, dat kent ze wel, die was binnenkomen. Die dreigt zich nu nog allemaal nog graaf. Friedel sagt ze aan mij, het is mir toch jetzt heute das. 2 Manns, die kunnen trouwen. 2 Frauen, die kunnen trouwen. Dat had de natuur toch niet geweld. Ik zei, leeftijd, der pacemaker van die. Misschien had er ook wel zo'n tante Annie. Ja, de Renger had zo'n tante Annie. Ja, de Renger had zo'n tante Annie. Vlettig, zeg maar, de dikke pukkel met horen op de kin. Echt vlettig. Let eens nog bij jouw eiebraken met de tante Annie. Om de dingen zo te doen. Ja, richtig zo'n verzoerde mietschmiemel is het een. Zo'n richtige verzoerde mietschmiemel, waar op het graaf staat, hier ligt tante Annie. Ongeopend retour. Ja. Oh, zielig, zo'n tante Annie, zielig. Net zo, ze had nog een kabel aan de graasmachine. Damit ze nog het gras mee in het huis om terugving. Ja, nu wisten van jekke niet meer hoe ze heen moeten gaan. Of ze de heng heen moesten houden, of bij de andere. Ze weten het niet meer. En dat brengt me bij dat je breuzels van het me toe. In het Limburgs betekent dat jouw zoon niet van je hebt doe mij ook. Ja, ik ben er een beetje zat nu. Ik stond gisteren stond ik nog in de lift. Stiet een Jan, zo'n schön nette dame in met een schön verzorgd vuur komen. En zegt, heer, kan er eens op de 2 duien? Ja, nu. Daar stapelen de vragen zich op. Daar stapelen de vragen zich op. Het heeft zet, dat is mijn dochter voor. Let's aan mij, pap, wat moet ik doen? Darf ik eindelijk langer opblijven? Wel, mijn vreugd met mij naar bed.
Ja, dat zijn voor de vrienden van de Joep Jozef, mijn jongste zoon, vrouw. Schweerpap. Ik ga nogal het hoofd voor de duur. Kan me door ook kleine baby's met voeden? Of verzoeven die? Dat zijn vragen, maar voor verzoeven in de eeuwweken de gevoelens van u. En de Ramses draaide van de shawarma-tent, er zaten allemaal mummies in de eeuwweken, nee, u vuur zijn eeuwweken. Wikkel de oes, lu. Wikkel de oes, vult wat er al lang uit willen vullen. Maar seks doet niet alles. Seks doet niet alles. Ik sta let's aan het vrede, ik sta een king, lig ik verkeerd op mijn bed. Ja, zitten, die staan je gelukkig. Dan zit het mijn vussig dat ik hou kopping. Dat is precies wie Tuutje naar Heini zegt, jong. Waarom hast du allians dat die hulp opstaan? Zegt de Heini, och kind, met de voel doe dit. Dan kan de kooi open blijven. Vlug oes de kooi, Lu. Vlug oes die kooi, werp de kettens van u af. Jij jeffen ze naar andere mensen hang. Ringen zijn hang, stijgen zijn hang, hoe ze naar andere mensen. Dit is nog het noorden voorstellen, had ik me voorgenomen. Ik persoonlijk naar de Jehovah's. Het kan niet allemaal van één kant komen. Nee. Niet allemaal. En al dat cirkel is rond nu. Bruidegom en bruidegom. Ja, dat cirkel is rond. Alle zeeën zijn wichtig. En de directeur van de ja, misschien kent hem. De noem let's zingen schildpad met naar de kino. Dat is echt gebeurd nu. Dat is echt gebeurd. Maar ja, wat moet ze zo der duien? Want dus houden zich dan vuren in de box zitten. En een stukje van de julep op. En een goede zon met dat kuipje, goede zon. Ja, dat is echt mooi. En dan stuurt nerven, stuurt een vrouw, haar man aan. En zegt, moet ze, hij eens nerven mich kijken. Dan sie beste stuk kijkt uit de box. Zet hem aan, mijn leefvrouw, het jiet er niks met toe in 30 jaar huwelijk nog nooit gezien has. Stemt zit die vrouw, en voor dat ding vreet mich de popcorn op. Ja, die onder het motto, niet iedere Italienische honk is een labello. Zal ik nu dan Sonja en Ronnie, Betse, Sonja en Ronnie, los u in Jodsnaam niet de popcorn van het brood eten. Doe dat niet. Ta-da, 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 ta-da. Ron, beste man. Kom eens, doe mos. Ta-da, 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 ta-da. Ik kom Johnny op. Ta-da, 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 ta-da. Kom eens even bella. Dank je, Jan. Nee, dat bedoelt mij. Wat bedoelt u niet? Oh, ta-da, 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 ta-da. Wacht even. Moet ik even goed pilletje pakken. Wat moet ik ook weer zagen, Drek? Oh, dat ja. Ta-da, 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 ta-da. Wacht even, ik moet me nog even blauw pilletje pakken. Tegen de slappe knieën. Wat moet ik ook weer wat doen? Is dat alles? Ja, maar dan nog wel even douchen. Ja, oké. Het is wel zo prettig. Johnny en Ron. Oh, als ze de ringen rond. Zijn er nog fertig voor? Ja. De ringen uit Nigel. Oh, goed.
Wir sind für mich als Ambtenaar van de Bürgerstand verschenen om te verklaren dat er bereid zit om mich aan de wettelijke verplichtingen te houden. En ik verzoek dan ook de aanstaande echtgenoten om u de rechterhand te geven. Oh ja. De rechterhand, precies de rechterhand. En dan mijn vraag te beantwoorden. Johnny, verklaarst du Ron de Groene? De Groene. Oh ja, Ron de Groene aan te nemen tot die wettige echtgenoot en belooft ze trui alle plichten te vervullen die door de wet aan de huwelijkse staat werden verbonden. Wat is er op die antwoord? Oh, de Giro! Oh, Tommy! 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 Hey! Very nice. Ben ik weg. Zie het. Johnny, wat is er op die antwoord? Ja, en nog een keer ja. Ron, verklaarst toe Johnny de Peper. Met korte ei. Korte ei, aan te nemen tot die wettige echtgenoot en belooft ze trui alle plichten te vervullen die door de wet aan de huwelijkse staat werden verbonden. Ron, wat is er op die antwoord? Oh, de Ja, maar de terras misschien, dat is voor de Tom gereserveerd, joh. Ron, wat is er op die antwoord? Wenn van dit de Janse ziet ongebroken werden. Ja, ik weet. Oh, misschien. Oh, daar komen we te weg. En hè? En jongen, afgestapt. Klopt. Geen gooi bij. Ja. Deze race is voor u gelopen, denk ik, hè? Doet die kapot, die. Ja. En dan lege bandje in de gewoon op platte weg. Ja, goed. Tot zo uit coma, tot zo uit de Giro. Terug naar Maastricht. Ja. Kom. Wat is er op die antwoord? Ja. Misschien is het wel goed dat we even onderbroken zijn, want toen houdt je het voor mij geregeld, wel, op het vrijgezellenfeest. Ja. Maar ik had ook nog het voor die geregeld. Nee. Stel dich even door. Oh, een verrassing. Oh, wacht, Johnny. Gooi het pakketje. Gooi het pakketje. Oké. Oh. Zo. Some say love, it is a river that drowns the tender reed. Some say love, it is a razor that leaves your soul to bleed. Some say love, it is a hunger, an endless aching need. I say love, it is a flower, and you, it's only seed. It's the heart afraid of breaking that never learns to dance. It's the dream afraid of waking that never takes the chance. It's the one
worden. Oh. Ron! Oh! Mijn broerlof! Oh! En ik moet u tot man en man verklaren. Nou ja, maar the show must go on. Kom, Tony, I marry you. Nou, ver, hop. Ja, Netteke. Ja, sexy. Zie. Ringen hoeft niet, macho. Ja, Festa! Ja, de leeft is weer een koudouche. Ja, l'amour is weer een koudouche. Met die leefde die gaat verronen, dan komen mij te tronen. Ik zit op een schansronen, ik ben de Ronnie kwijt. L'amour is weer een koudouche. L'amour is weer een koudouche. Ja, de Ronnie heb ik verronen, nu zit ik op een schansronen, dan komen mij te tronen. Ik ben de Ronnie kwijt. Johnny, kom op. Wat de gutter für dich da. Johnny, kom op. De scherpe Johnny skeer ik voor. Liebe, Is de liebe mir jetzt vorbei? Ronnie, sagen Stopp. Vai pensiero sulla dorate, vai riposa sui glivi, sui colli, o volezza notte pide moli, laure dolci del sud, lo Natal. Samen nog enige opbreken op de rok, het desvele bleken. Wat zingt hij? Rogstekers. Die zijn uw berenvliet. Oh, moet je niet zeggen dat het geen Italianen zijn? Wat? Zo eeuwige, misselijke rotvent is de bus. Best ik goed weert. Oh nee, Johnny is goed weert. Wie moet ik Du hebt mijn hart verwond, dich best niet mijn geluk. Na burgemeester, nee, ik wil dich niet terug. De zonnepien, de zonneschien. En die het klein niet eert, moet sterven.
maar. Ik heb het in expres gedaan. Nee, ze doen niet te komen buiken. Mana tu sole, io vedo niente, o sole mio, stai fronte a te. Wie hebt ze die naar Ringbouw terug? Neuzelen. O sole, o sole mio, stai fronte a te, stai fronte a te. Sorry. Madame Koe, dan wilt je lachen, wilt je dansen, wilt je zonnen. Madame Koe, met verhouden, maar ook zeker met jalonen. Madame Koe, Madame Jeu, maar ik geloof op de koe. Ik heb nu wel vast, dochter in vast, poepie van lachen. Madame Koe, dan wilt je lachen, wilt je dansen, dan wilt je zonnen. Madame Koe, en het verhouden, maar ook zeker met jalonen. Madame Koe, Madame Jeu, maar ik geloof op de koe. Ik heb nu wel spas, dochter in vast. Madame Koe, Madame Koe, Madame Koe. Monsieur, maak ik knop op de koe. Ik heb nu veel spaas. Straks heb ze helaas Madame Koe, Madame Koe, Madame Koe. Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Stienstra en Rabobank.